vrienden. Iedereen heeft natuurlijk gewoon zijn eigen club, hè, waar hij altijd voor is. En dan heb je altijd nog een clubje, één of twee of drie clubs erbij, die je ook volgt in het buitenland en noem maar op. Dus altijd leuk, weet je wel. Ik heb bijvoorbeeld altijd Logroñés gevolgd in Spanje. Ja, die zijn zo ver weggezakt. Die zijn bijna niet meer te volgen. Southampton in Engeland vind ik leuk. Dus die volg ik ook altijd om te kijken hoe en wat. En toen kom ik laatst in contact met iemand in Exlo. Ja, vrienden, dat ligt helemaal ergens bij Emmen. En de Jan Schutrups. Ja, en die Jan die heeft een schoenenwinkel. En die verkoopt ook merchandise spullen van FC St. Pauli. Ha, hoe vind je die? En die zegt tegen mij, Harry, dat is een club die jij ook moet gaan volgen. Dat is een fantastische club. Ik stuur jou een hoodie op. Vrienden, hey, wat denk je? Ha, ik ga hem aantrekken. De hoodie van FC St. Pauli. Nou, let even op, hè. Ja, kijk. En daar gaan we, vrienden. Ja. Oh, de hoodie van FC St. Pauli. Zo, ik zal hem even echt de hoodie opzetten, zo. Kijk, dat ziet er lekker gevaarlijk uit. En jullie zullen wel denken, wauw, wat is dit allemaal, zeg. Tja, is dat een motorclub? Of is dit, zijn dit rechtse extremisten? Nee, helemaal niet. Totaal niet. FC St. Pauli, ik ben me daarin gaan verdiepen. Dat is een club die staat voor gemoedelijkheid, voor vriendelijkheid. Die mensen, daar kun je nog met het hele gezin naar het stadion gaan. En die club, die zit dus midden in een wijk. Het is de Reeperbaan in Hamburg. Ja, de Reeperbaan. Dat is alleen maar hoeren en casino's en nachtclubs. En al die mensen, zeg maar, van het slechte en het lekkere van het leven, die zitten allemaal op de tribune bij St. Pauli. Ja, die geven die club kleur en die maken er ook een beetje een cultclub van. En nog even over dit. Ja, jullie denken natuurlijk, oh, het ziet er te eng uit. Nee, zij hebben het geadopteerd van de mensen van de kraakbeweging in Hamburg. En die hadden dit gebruikt als hun symbool. En zij hebben het overgenomen, de fans van St. Pauli, als teken van onrechtvaardigheid. En daarom lopen ze met dit. Maar dat niet alleen. Ze hebben een klein stadion dus, hè, in St. Pauli. 29.000 mensen gaan er maar in. Ze hebben de allergrootste staantribune in het hele betaalde voetbal. Want zij vinden dat je voetbal staande moet bekijken. Dat vinden ze bij St. Pauli. Ja, ze hebben een beetje hun eigen regels, hun eigen wetten. Want ze willen ook het stadion niet uitbreiden. Nee, het is 29.000 toeschouwers en ze willen niet omhoog, omlaag, niks. Want dan moeten ze aan allerlei voorwaarden voldoen en daar hebben ze geen trek in. Of ze moeten weg uit die wijk bij de Reeperbaan en dat willen ze al helemaal niet. Dus dat stadion blijft klein. Gevolg, altijd uitverkocht. Stadion van FC St. Pauli, altijd uitverkocht. Je kan gewoon niet aan een kaartje komen. Dat is onmogelijk. Er is een wachtlijst, kun je je voorstellen, van 12 tot 13 jaar om aan een seizoenkaart te komen. Zo populair is dat St. Pauli. Mensen willen daar gewoon graag bij horen. En het maakt ze bij St. Pauli ook niet uit hoe ze het doen. Nee, want ze willen eigenlijk ook niet de Bundesliga in. Hoewel, ze staan nu bovenaan. Ja, dus extra reden om die club te gaan volgen. Maar ze vinden het ook best om altijd maar bovenin mee te doen in de tweede Bundesliga. Ze hebben één moment in hun historie van de St. Pauli's. Ja, wat is er gebeurd? Op 6 februari 2002, beste vrienden, toen hebben zij voor de beker, voor de Duitse beker, gewonnen van Bayern München. En daar hebben ze ook onmiddellijk een t-shirt van laten maken. En dat dragen de echte fans van Pauli. Die dragen dat nog steeds, 20 jaar later. Kijk, dat is de spirit van St. Pauli. En daarom zou ik zeggen, beste vrienden, doe net als ik en ga ze volgen.
St. Pauli!